Goedenavond, dames en heren. Welkom hier bij Sam Pokkershuis. Dit is mijn naboy, zo hij is Alipad van Robertson. En zijn naam is Rem Pokker. Rem Pokker, zijn naam voor die mensen alsjeblieft. Goedenavond, Allegio. Dus al wat hij zei, hij praat maar vannacht en van je kak. Rem Pokker, zeg voor mij, hoe voel je je vandaag? Bij je wacht op. Hij is zo straight in zijn mond uit. Hij is bij jou getuk. Maar het gaat over Rem Pokker vandaag niet. Het gaat over, ik was bij je zo geweest in die Kaap. Nou, daar was spannen van New York. Wat van New York, overseas, ben ik zei, gesupported. En dan was het die Afrikaanse zangers van Zuid-Afrika. Dat was het die platteland. Zijn mensen wat ook daar geweest zijn. En die lokaal van die Amerikaanse mensen was het niemand anders als 50 Cent, Lil Wayne en Eminem. En die Zuid-Afrikaanse zangers was het niemand anders als Kurt Deren, Robbie Wessels en Jack Pedal. En die platteland was het dan Vicky van Garis en ik mezelf, Scary Orton van Robertson. Now we're gonna say, ladies and gentlemen, put your hands together for the one and only 50 Cent. And 50 Cent to come, go shorty. It's your birthday. We're gonna party like it's your birthday. 50 Cent is klaar. Dus ladies and gentlemen, put your hands together for the only white nigga, Eminem. Little baby, don't you cry. Everything's gonna be alright. And last but not least, put your hands together for Lil Wayne, the fireman. Oh, fireman. Dan stel ik aan de oor naar Zuid-Afrikaanse spannen toe. En Kurt Deren begint hier. Kaptein, Spanish sailor. En kaptein is mijn. En Robbie Wessels komt hier met knip twee ballen tussen je benen. Met je handen in je knieën en je stenen. Trek af je broek en bro. Je weet wat gaat aangaan. Maar en dat is die. En Jack Pedro zei, hey, dat is cool, dat is echt. Want je zit nog zo en ik zeg aan je maas tito. Right, nou zit aan griepjes van Garis, er komen nog griepjes hier. Het is platteland. Zo komt het net zo. Als daar aan de baas is, dan moet er ook een nooit is. Wat eet die nooit? Chocolade, zo eet die nooit. Een ronde kaas eet die baas. Achter die beeg lee plaats. En als daar aan de meid is, dan moet er ook een jong wees. Wat eet die jong? Die pariki eet die jong. Chocolade, zo eet die nooit. Een ronde kaas eet die baas. Achter die beeg lee